hele goede dag, lieve kijkers. Welkom wederom op mijn kanaal veganlounge.nl. Nou, vandaag ga ik een super gezonde soepje maken. En de ingrediënten zijn courgette, appel, rode ui en platte selderij. En hartstikke lekker. Het is vandaag een stormachtige dag, maar dat houdt mij niet tegen om deze heerlijke recept met jullie te delen. Goed, allereerst begin ik met de rode ui. Snijd deze in fijne of grove stukken, want de bedoeling is dat ik de groenten, zodra ze gaar zijn, ga pureren of blenden. Daarna een bosje platte selderij. Lust je geen platte selderij, kun je ook platte peterselie gebruiken, koriander, wat jij lekker vindt. Snijd deze ook in fijne of grove stukken. Was de courgette grondig met azijn, baking soda en lauwwarm water. Dun schil de courgette en hak het in fijne of grove stukken. Was de appel grondig met lauwwarm water, baking soda en azijn en of dun schil de appel of laat de schil erop, wat jij lekker vindt. Deze appel is heel erg zoet. Dat heb ik expres gedaan om een zoete en hartige smaak te creëren voor deze geweldige soep. Voor de frisheid heb ik ook een halve citroen. Goed, ik heb mijn kookplaat tevoorschijn gehaald en mijn soeppan. Doe een scheutje olijfolie in de pan. Himalaya zout of zeezout naar smaak. En fruit de uitjes tot ze glazig zijn. Doe ook de platte selderij erbij. En zodra de rode uitjes glazig zijn, voeg ik ook de courgette toe. En de appel, en die roerbak ik ongeveer 2 à 3 minuutjes. Voor een heerlijke frisheid pers ik een halve citroen. Roerbak de courgette en appel ongeveer 5 minuutjes en laat het nog 5 minuutjes staan met de deksel erop. Na 5 minuutjes voeg je ongeveer een liter water toe.
Zodra je de water hebt toegevoegd, laat het 7 minuten koken. Ik voeg 1 blokje bouillon toe. Voeg kruiden naar keuze. Ik voeg 1 theelepeltje currypoeder, 1 theelepeltje Laos, 1 theelepeltje knoflookpoeder, chilipoeder erbij. Mag ook voor dat heerlijke pittige smaakje, wat jij lekker vindt. Zodra de courgette, appel en de rest van de groenten gaar zijn, doe ik deze in mijn blender. En dan blend ik alles tot een heerlijke romige soepje. Blend ongeveer voor een halve minuut. Mijn super romige en heerlijke courgette appelsoep is klaar. Het ruikt super lekker. Vanochtend had ik ook Indiaanse knoflook naanbrood gemaakt. Zoals je ziet, ziet er super lekker uit. De bedoeling is dat ik dit ga dippen in mijn heerlijke courgette appel roomsoep. Nou, mocht je interesse hebben in het recept van deze naanbrood, laat het mij dan in de beschrijving weten en dan film ik deze recept voor jou. Prima, het is nu tijd om te proeven. Ik garneer de soep een beetje met chiazaad en kokosroom. Mag, hoeft niet. Ik ga wat stukjes naanbrood in de soep doen. Je mag ook gewoon dippen. Je mag ook soepstengeltjes gebruiken. Of gewoon lekker zo eten, wat jij wil. Super heerlijke combinatie dit. Oh my god, dit is echt goddelijk lekker. De soep is zo lekker. Het is echt, ja, dat mix van hartig, zoet, fris door de citroen. En ja, ook een beetje pittig door de kruiden. Nou, dan heb ik natuurlijk ook een beetje naanbrood ingedaan. Zelfgemaakte warme naanbrood. Met mijn broodbakmachine. Och, dit is echt genieten. Super lekker. Nou, prima. Vind je deze video een hele leuke video? Geef het dan een duimpje omhoog. Deel deze video met jou, vrienden, familie en kennissen natuurlijk. En ben je nog geen abonnee op mijn fantastische kanaal veganlounge.nl? Klik hieronder op het rode knopje en daarnaast klik op het belletje, want zodra ik weer een fantastische video voor jou heb, dan krijg jij uiteraard een notificatie. En dan wens ik je, ondanks de storm, een super mooie dag, super mooie avond en tot de volgende video. Dag!